Het griepsgevoel is eigenlijk best wel breed. Het is natuurlijk vooral omdat we Zeeuwen zijn ons kent ons feestje. Dat wordt wel steeds wat groter, want ons kent ons is zachtjes aan heel de provincie Zeeland. We kennen ze uit alle hoeken. Het is hier heel gezellig, er zijn superveel mensen en je moet gewoon plezier hebben met elkaar. Wij willen gewoon een enorm groot feest. Dus wij zijn tevreden als we dampende tenten zien en iedereen tekeer gaat en een hoop lol hebben. En dan daarna gewoon afgemat naar huis vertrekken. En ik kom hier voor de tweede keer en ik vind het heel erg leuk omdat het echt een boerenfeest is en daar hou ik echt van. Je bent ook een boer? Ja. Hoe zie je er niet uit? Nee, dat niet, maar ja, ik doe ook ringrijden, stage-rijden. Dat vind ik gewoon heel leuk, de gezelligheid. Het festival was dit jaar vroeg uitverkocht en dat gaf ons een enorm goed gevoel omdat we het dan sterker kunnen organiseren, makkelijker de juiste aantal materialen kunnen bestellen. Alles erop wapenen en ja, het slaapt gewoon prettiger als je weet dat het goed komt. Gewoon dat je met elkaar bent en niemand is anders of zo, dat vind ik heel leuk. Ik heb hier net 19 kannen neergezet. Ik moet al de punten bevoorraden van de koffie. De nieuwkomers die gaan enorm veel gezelligheid meemaken en een enorm goed sfeertje. Die zijn allerlei verschrikkelijke evenementen gewend waar je uitgemolken wordt met prijzen en naar de wc gaan, geld betalen om je kleren op te hangen en alles. Dat heb je hier allemaal niet. Hier is het allemaal heel gewoon en dat gaan ze enorm waarderen, dat weet ik zeker. Ik kom uit Bosselen en ik kom hier voor de eerste keer. Ik lust heel graag bier. Dit is mijn eerste jaar vrijwilliger. Het is heel leuk, erg gezellig en dan een hele leuke sfeer. Ja. En hoeveel huwelijksaanzoeken heb je al gehad? Al zoveel? Nou, ik kom uit Soeburg en dat is de eerste keer dat ik hier ben. Ik word al jarenlang gevraagd, dus ik denk ik ga maar eens een keer mee. Gewoon voor de gezelligheid. Ik ben Remco Schuren, ik kom uit Hulst en ik ben hier voor de tweede keer. Het is best gezellig. Boeren onder elkaar. Boeren onder elkaar, ja. Uit de stad toch? Uit de stad, maar... Ik kom hier nou voor de derde keer en ik vind het echt superleuk. Leuke mensen, leuke muziek, superleuke sfeer en ja, het is echt wel mijn ding. En allemaal leuke mensen, leuke muziek, leuke sfeer, gewoon gezellig. Het is hier wel 100 graden. We begonnen met z'n 10 en we zijn al met 35 man. Iedereen wil steeds weer mee omdat het zo gezellig is. Waar kom je vandaan? We komen uit Heemskerk, Castricum, Assendelft, Beverwijk. Dus dat komen we bij elkaar. Maar wel een eentje rijden. Matcht dat met die Zeeuwse boeren? Ja, maar wij zijn ook boeren, dus dat komt mooi uit. Een boer is een boer. Gewoon als altijd. Wij gingen eigenlijk altijd als bezoeker 2 jaar geleden. En dit jaar voor het eerst weer vrijwilliger. En ja, ik vind het superleuk. Gewoon dat iedereen gewoon is. Dat is het echte griepsgevoel.